Zeeuws-Vlaanderen heeft snel extra woningen nodig. Het is woensdag 22 juli. Dit is Zeeland Nu. Belgen en arbeidsmigranten zorgen voor grotere vraag. Recente uitbraak corona zet streep door kermis. En geen handen schudden of kussen. Maar wat dan wel? Goedenavond. Er moeten snel nieuwe woningen bijkomen in Zeeuws-Vlaanderen om te kunnen blijven voldoen aan de vraag, zeggen de Zeeuws-Vlaamse gemeenten. De komende 10 jaar gaat het al om 1000 tot 1500 woningen die nodig zijn. De Zeeuws-Vlaamse bevolking groeit dankzij de komst van Belgen en arbeidsmigranten. Het onderschrijft eigenlijk wat wij al een jaar of 8, 9 voelen en zien gebeuren in de markt. Met name de komst van Belgen die zich in Zeeuws-Vlaanderen willen vestigen. Die was er altijd al sterk en die is eigenlijk alleen nog maar verder toegenomen. Nu zijn er ook regiobreed cijfers en die liegen er niet om. Uit een onderzoek van de 3 Zeeuws-Vlaamse gemeenten samen blijkt dat er de komende 10 jaar 1000 tot 1500 nieuwe woningen nodig zijn om te voldoen aan alle vraag. Het gaat om appartementen zoals hier in Hulst voor bijvoorbeeld vermogende Belgen, maar ook om geschikte woningen voor tijdelijke werkers uit heel Europa. De blik is te lang naar binnen gericht geweest, terwijl de groei komt van buiten de grens, is hier de kritiek. Ook op het provinciebestuur in Middelburg. Die hebben natuurlijk de Nederlandse prognoses en dat zie je bij de andere provincies in Nederland ook. Allemaal gericht op de gezinnen. En dan heb je een stuk vergrijzing. Ja, en daarmee wordt er dan afgeteld. Dan zeg je hebt dadelijk minder woningen nodig, dus je gaat bouwen voor leegstand. Terwijl wij zeggen eigenlijk hiervan, dat hebben we eigenlijk al steeds gezegd, het is voor ons het kip-ei verhaal. Je hebt meer mensen nodig, je moet je huisvesten, heb je ook woningen nodig. Dus het is een combinatie en daarom is het goed om die doorkijk te kunnen maken voor de komende 10 jaar, om daar een beeld op te hebben. De boodschap richting de provincie en ook richting het Rijk, die eigenlijk gaan over de woningbouw, is duidelijk. Zeeuws-Vlaanderen is geen krimpregio, sterker nog, het groeit. En het komt mede door de Belgen en door expats en arbeidsmigranten. En er is natuurlijk altijd van bovenuit den landen gekeken naar Zeeuws-Vlaanderen en een grote streep getrokken bij de grens. Terwijl wij natuurlijk altijd al gemerkt hebben dat die Belgen die grens niet zo hard zien als een grens, maar meer als een stippenlijn. En dat begint natuurlijk steeds verder te vervagen. Dus wij zien gewoon dat die trek vanuit Antwerpen, vanuit Gent, deze kant op vanuit Brugge naar Zeeuws-Vlaanderen, ja, die is er gewoon en die wordt alleen maar groter, want die druk op die steden. Die wordt alleen maar groter. Dus die mensen die willen ook ergens wonen. En dan heb je hier natuurlijk een prachtig gebied. Bouwen is het devies dus voor de komende 10 jaar. De 3 Zeeuws-Vlaamse gemeentes hopen na de zomer op basis van het rapport een woonvisie klaar te hebben. Die gaat dan richting provincie, die voor een belangrijk deel gaat over de woningbouw in Zeeland. En de provincie laat in een reactie weten dat ze de toenemende vraag naar huis in Zeeuws-Vlaanderen in de gaten houden en zullen ingrijpen als dat nodig is. De kermis in Goes gaat dit jaar definitief niet door. De recente corona-uitbraak in de gemeente is daar de oorzaak van. Burgemeester Mulder vindt het daarom niet gepast om de kermis door te laten gaan. De kermis zou dit jaar uitwijken naar het parkeerterrein van de Zeelandhallen, omdat daar meer ruimte is voor de 1,5 meter afstand. Voor die alternatieve locatie was al een achtbaan en reuzenrad geregeld. De kermisexploitanten zijn teleurgesteld over het besluit, maar hebben er wel begrip voor. Een handjevol Zeeuwse boeren heeft vandaag geprotesteerd in De Bilt. Uit het hele land kwamen boeren naar het RIVM om hun onvrede duidelijk te maken over hun rekenmethodes voor de stikstofuitstoot. Dat er maar een paar Zeeuwse boeren afreisden naar De Bilt heeft een logische verklaring. Het is heel druk op het Zeeuwse land. Ze zijn allemaal aan het combijnen, aan het hakselen, ook het gras aan het verwerken. En ze geven voor vrijdag regen af, dus het moet nu allemaal even gebeuren. Ze hebben allemaal het hartstikke druk. Bij eerdere protesten mochten de boeren nog trekkers gebruiken. Maar trekkers, groter dan deze 2, waren vandaag verboden. Ik vind het heel overdreven. Ze doen net alsof een of andere misdadigers zijn. Er zijn ook weer lege voertuigen en zo ingezet. Het is allemaal heel overdreven wat er allemaal gebeurt. Jongens, wat is het hier stil? We hebben daar het RIVM. Laat je horen! Een van de sprekers bij de demonstratie was de Zeeuwse boer Kees Hansen. En vlak na zijn toespraak werd de protestactie overigens een tijdje stilgelegd omdat er te weinig afstand werd gehouden. De bouw van de nieuwe sluis in Terneuzen heeft 3 maanden vertraging opgelopen. De sluis is nu in maart 2023 klaar in plaats van eind 2022.
Oorzaak van de vertraging zijn bodemvervuiling en oude funderingen die nog in de grond zaten. Het verwijderen daarvan kostte extra tijd. Het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat houdt er rekening mee dat de vertraging mede als gevolg van het coronavirus nog verder oploopt. En in Leeuwendorp zijn aan het begin van deze week 10 crossmotoren met een totale waarde van €40.000 gestolen. Ze stonden in de schuur van Thomas Adriaanse en waren behalve van hem ook van zijn kinderen. 2 van mij, dat waren mijn wedstrijdmotor en mijn reservemotor. En nog eentje, dat was een kleine, die had ik voor mijn verjaardag gekregen. Je wordt heel kwaad en ook machteloos. Je veiligheid wordt ermee geschaad. Een van de motoren is inmiddels teruggevonden in een sloot en 2 andere motoren zijn gezien in Vlissingen. Voor de gouden tip heeft Adriaans een beloning van €2500 uitgeloofd. In heel Zeeland is het nu mogelijk om een betaalde mantelzorger in huis te krijgen, via de organisatie Saar aan Huis. Met als doel dat mensen langer thuis kunnen blijven wonen. Zoals de 90-jarige mevrouw van Baardenwijk uit Terneuzen. Nog een klein opstapje hier van uw pad. Ja. Nou, daar gaan we. Wat voor snelheid nemen we? Heel snel. Heel snel. We lopen heel snel. Kijk, ik zie mezelf, het klinkt heel raar, als een soort gezelschapsdame. Het is een ouderwets woord. Het heeft tegenwoordig misschien een andere belading. Maar ik kan dus geen medische dingen. Ja, natuurlijk kan ik wel eens een pleister ergens op doen of zo. Maar ik heb geen medische achtergrond. Dus in de thuiszorg of zo, ja, ben ik niet op zijn plaats uiteindelijk. Ze doen heel veel, hè. Ze maken mijn brood klaar, de lunch. En 's avonds zetten ze het eten in de magnetron. En ze kijken naar de koelkast of die wel gevuld is. En als dat niet zo is, dan nemen ze maatregelen. Want ik kan natuurlijk niet verhongeren. Ik heb er bijvoorbeeld wel eens mee naar de tandarts genomen. En dan zit je daar in zo'n wachtkamer. En dan komen de mensen binnen en die zeggen goedemorgen. En die gaan een praatje beginnen. Ja, daar kan zij niet op reageren. Ze ziet ze niet, maar mensen weten ook niet dat ze slecht hoort. Of ook bij de tandarts zelfs in de stoel. Wat doet hij nou? Ze ziet niks. Ze weet niet wat hij aan het doen is op dat moment. Dus dan is het zo mooi om dan even naar naartoe te lopen. Even te zeggen van, de tandarts is nu dit of dat aan het doen. Ja, maar dat heb ik vaker gedaan, hè? Dit heeft u vaker gedaan. U weet precies de weg. Ik zit altijd te wachten op ze te komen. En ik spits mijn oren. Oh, ik hoor weer een auto slaan. Gelukkig, daar komt er. En ze komen ook altijd op tijd. Dat vind ik ook heel belangrijk. Ze zeiden net een keer ook, ik word met gejuich ontvangen. Nou, dat scheelt niet veel. Het is heel fijn, heel leuk om te doen ook. Hoe zou uw leven eruit zien als zij er niet zouden zijn? Nou, dan zou ik niet thuis kunnen blijven wonen. Ik heb al van het begin af aan gezegd, hoe oud ik ook word. En als het enigszins mogelijk is, wil ik altijd thuis blijven wonen. Ik ben echt gehecht aan mijn huis. En ik kan doen en laten wat ik wil. Dus dat is voor mij heel belangrijk. En voor ander nieuws is aangeschoven Stefan Dane. Goedenavond, doe ik het zo goed? Als je het aan Zeeuwse vrouwen vraagt wel, dat blijkt uit een enquête van ons. Want wij vroegen ons af, hoe zien we elkaar straks begroeten na corona... als je dus geen afstand meer hoeft te houden en elkaar dus de hand mag schudden, knuffelen en kussen. Ja, dus vrouwen denken daar anders over dan mannen, begrijp ik. Ja, dat klopt. De helft van de vrouwen vindt het wel prima om afstand te blijven houden. En van een derde hoeft het kussen ook niet meer zo nodig. Bij de mannen ligt het wel anders. 60% wil terug naar de oude situatie. Ja, zijn er verder nog meer verschillen? Ook wel in dat handen schudden. De mannen die blijken het lastig te vinden om dat niet te kunnen doen. En ze doen het dan soms toch. Ik heb een reactie uitgepikt van iemand uit Goes en die zegt, blijf bij symptomen gewoon thuis. En dan mag voor mij de rest gewoon hetzelfde blijven. Nou, tot zover het begroeten. Is er ook nog ander nieuws? Ja, er is kwallennieuws. Want in Middelburg wemelt het van de kwallen. Niet op straat, maar in de grachten. Bijna overal zijn die wit, die grachten van Middelburg. Waar ze ineens vandaan komen, dat is niet bekend. Er zitten wel vaker kwallen in de Middelburgse wateren, maar nooit zoveel als nu. Het waterschap vindt het ook opmerkelijk, want normaal zwemmen deze kwallen in zee. En waarschijnlijk zijn ze via de sluizen in Vlissingen, via het kanaal door Walcheren in de Middelburgse grachten terechtgekomen. Ja, nu wordt er in die gracht ook veel gezwommen als het zomer is. Leveren ze gevaar op? Ja, volgens het waterschap niet. Het gaat om oorkwallen en die steken niet. Maar goed, tussen die kwallen zwemmen in de gracht lijkt me niet zo prettig. Nee, lijkt me ook niet. Stefan Dane, dankjewel. Het begon vandaag zowaar een beetje op zomer te lijken. Het was zonnig met hier en daar wat wolken en het werd 20 tot 22 graden. Ik hoop dat u er een beetje van heeft kunnen genieten, want morgen start dan wel zonnig, maar het raakt al snel bewolkt. En vanaf vrijdag is het weer als een oude hond, nat en winderig.
Maar voordat het zover is, eerst nog een nieuwe aflevering van Trots op Zeeland. Oh, lekker. Ja, zwart alsjeblieft. Dit wil ik wel. Het is gewoon een feestje hier. Lekker bakkie? Lekker bakkie. Zo. Nou, proost hè? Ja, dat dus straks. En als u wilt weten hoe slecht het weer de komende dagen wordt, is daarna natuurlijk nog John Haviga met het uitgebreide weerbericht. Voor nu, een fijne avond.